De rechtbank had in verband met de COVID-19-maatregelen een aangepast schema, waarbij eigenlijk de 3 à 4 weken lagen tussen rechtszittingen. Wij hebben een brief ingediend en gewezen op het spoedeisend karakter. Daar heeft de rechter positief op gereageerd. We verwachten dat dan volgende week reeds de tweede zitting zou moeten plaatsvinden. We hopen dat daar een uitspraak komt voor eind van de maand. We hebben inmiddels ook al 2 keer uitwisseling gehad met de DNA over voorstellen voor wijziging. De laatste brief van ons is gestuurd afgelopen zaterdag. Het staat niet meer op de agenda, de behandeling van de wet of aanpassing daarvan. Dus daar ga ik ervan uit dat dat ook niet het geval zal zijn en die wet zonder onze aanpassingen dus nu gehandhaafd zal blijven. En dan heeft rechters niet anders dan door te zetten met die rechtszaak. U had nog gehoopt op de Nationale Assemblée, althans de leiding van de Nationale Assemblée. Nou, hoop is uitgestelde teleurstelling. We hebben in ieder geval gedaan wat wij hebben toegezegd. Dat we in dialoog blijven en dat we constructief proberen te komen tot de aanpassing van die wet. En als de andere kant dat niet doet, dan hebben wij nog de mogelijkheid van ons recht zoeken bij de rechter. Voor de VSB zijn het onbegrijpelijke tijden, deze chaotische situatie in ons land? Dus als je zegt voor de VSB, dan moet je zeggen voor de private sector, of je nou lid bent van de VSB of niet. Voor ondernemend Suriname zijn dit hele onzekere tijden. En in plaats van dat er inderdaad wordt gedaan wat wordt gezegd, namelijk nationaal deze crisis aanpakken, merken wij toch steeds dat er beslissingen worden genomen die tegen dat nationaal belang zijn en die een eng belang dienen. En dat is teleurstellend en beangstigend. En dan is er vandaag ook nog een spoedvergadering over de gezondheidszorg. Wat is het voornaamste kritiek wat de sector heeft op deze gezondheidszorgwet? We hebben een uitgebreide brief gestuurd naar de president en naar de DNA, waarin we de verschillende bezwaren hebben gelist. 1, maar wederom de totstandkoming. Het is onvoldoende geconsulteerd met alle stakeholders. Het centraliseert de zorg in 1 orgaan. De financiering daarvan en de uitvoering van die wet bij SZF. Dat is een instituut wat al jaren geen jaarrekening heeft gepubliceerd. Wat niet valt onder het toezicht van de centrale bank. Het heeft weer een onduidelijke structuur voor tariefsbepaling. Het is niet duidelijk hoe de inkomsten zullen worden geïnd. Nou, kortom, die lijst is zo lang. Daarvoor heeft hij wat interview voor nodig. Waarom gaan ze dan juist ruzie zoeken met die sector? Ik heb daar geen antwoord op. Misschien moet u die vraag aan mevrouw Simons stellen.